Dag Holland, ik wil daar Dag komen, Holland. want ik pinaar hier als een raad. Dames en heren, welkom terug bij Couture.com. Mijn naam is Isa Chanchan en ik sta vandaag weer op de Kruiskade. Want vandaag wil ik het hebben over racisme in Nederland en in Suriname. Ik ben benieuwd naar van de mensen hier op de Kruiskade of zij racisme hebben meegemaakt. Hoe kijken zij daar tegenaan en hoe gaan ze ermee om? Gaan jullie met me mee? Naast mij staat meneer Nieveld. Hallo meneer Nieveld. Hoe gaat het met u? Het gaat heel goed. Hoe is het met u? Met mij goed. U bent op de wand op de Kruiskade? Ja. Gewoon lopen of? Even je boodschappen doen, dan ga ik weer naar huis. Ja, moet ook gebeuren, hè? Ja. Ja. Ik wil u wat vragen, hè. Ik wil het vandaag hebben over het thema racisme. Racisme? Ja. Zowel hier in Nederland als in Suriname. Dan zal ik eerst even vragen, hè. Wat merkt u hier in Nederland als het gaat om racisme? Racisme, die kom je iedere dag tegen. Bent u dan zelf ook iets tegengekomen? Ja, een paar keren. Kunt u een voorbeeld geven? Ja. Bijvoorbeeld, dat was vanmorgen met een vrouw in een tram. Met een kinderwagen. Oh. Daar liep de Marokkaanse man. Maar dat wieltje van die vrouw ging vastzitten. Toen begon hij te schelden. Ja? Met nare woorden naar richting die Met rare woorden, ja. Niet dat hij zijn hulp heeft aangeboden om haar te... Helemaal niet, helemaal niet. Hij ging, toen ik was zei, liep hij naar voren. En wat doet dat met u als u zoiets ziet? Nou, het is pijnlijk. Ja, het is pijnlijk. Want we zijn allemaal één. Ja. En als het gaat om racisme in Suriname, want daar hoor ik ook best wel veel dingen. Hun staan tegen de Creolen. Wat merkt u daarvan? Nou, ik ben lang niet meer naar Suriname geweest. Sinds mijn grootmoeder overleden is, ongeveer 12 jaar, ben ik niet meer geweest. Dus ik kan niet veel zeggen. Nee. Merkt u dan wel dan, zeg maar, racisme onderling? De Surinamers hier in Nederland? Nee, dat merk ik niet. Nee. Dat is helemaal niet. Nou, u geeft aan 12 jaar niet naar Suriname geweest. Mist u het niet? Nee, door de kleinkinderen van mij, wat ik hier heb, mis ik ze niet. U wordt heel erg lief hier in Nederland. Al die ouderen van mij die zijn al heen gegaan. Dus het trekt me niet zo meer aan. Dus oud worden in Nederland naast uw kleinkinderen, met uw kleinkinderen en kinderen. Ja. Hoeveel kleinkinderen heeft u? Ik heb, als ik allemaal zo tel, denk ik een stuk of 8 zo. Ja. Best wel veel, hè? Ja, Zijn ze lief voor u? heel lief. Gelukkig. Heel lief. Ze waren vanmorgen zelf bij mij. Bij opa. Ja, lief. En kookt u dan ook voor ze? Af en toe. Af en toe. Wilt u misschien nog de groeten doen bij de mensen thuis? Wie u maar wil. Iedereen de groeten die mij kent. En die mij niet kent ook. Doe ik iedereen de groeten. En gezondheid. Dat is belangrijk. Ja. Dank u wel. Oké, zie je. Naast mij staat mevrouw Lucette. Leuk dat ik u tegenkom hier op de Kruiskade. Hoe gaat het met u? Het gaat goed. Ja. Ik wil het even een aantal vragen stellen. Hè. Vorige week was er weer een documentaire of een aflevering over de racisme binnen de politie in Rotterdam. Heeft u dat meegekregen? Nee, ik heb het niet meegekregen. Maakt u wel racisme hier in Nederland mee? Ja, ik hou me daar niet mee bezig, omdat ik zoiets heb van... sowieso heb je mensen met verschillende meningsverschillen of gedachten. En ik probeer zoveel mogelijk mensen in hun eigen waarde te laten. En ik maak me helemaal niet meer druk met dat. Ja, dat snap ik ook, hè? Want soms kan het inderdaad verhit worden als het erover wordt gesproken. Hè? U probeert er vanaf te blijven, of ver vandaan te blijven. Maar maakt u het ook zelf mee? Nee, maak ik niet mee. Nee. En mocht het zo zijn dat u het ziet, wat doet het met u? Dan zou ik het sowieso niet leuk vinden. En ja, zou ik iets eraan kunnen doen op dat moment, ja, dan zouden ze me wel horen. Dan gaan ze je horen. Ja, sowieso. En wat is de beste manier om zoiets aan te kaarten? Hè? Of als aan te geven dat je iets niet leuk vindt? Ja, dat is lastig, maar ik denk dat het misschien wel handig is als we van elkaar kunnen leren. Zo. Ja, ik denk voor mezelf, het is een moment van actie op dat moment. Het gevoel dat ik krijg. En sowieso ben ik iemand, ik zeg altijd wat ik denk of vind. Ja. Dus het is gewoon een momentopname gaat het zijn, zeker. Ja.
En nou, gaan we het heel even nog verder hebben. Hè? Want hier in Nederland komt het ook heel voor. Binnen de overheidsinstantie. Kijk maar naar de toeslagaffaire. Nou, inderdaad, wat ik net al aangaf. De politie binnen Rotterdam. Die al een paar keren best wel betrapt zijn. Ja. Ja, wat vind je daarvan? Ja, ik vind het, ja, weet je, ik snap het niet hoe mensen nog steeds in een zo multiculturele land zo kunnen denken. Maar ja, het is denk ik uiteindelijk dingen die ze vanuit huis, vanaf kleins af meekrijgen. En ja, dan wordt het moeilijk om het later aan te pakken en in te zien van, hé, dit hoort niet zo. Want iedereen hoort erbij, want uiteindelijk, als je van binnen gaat kijken, iedereen heeft dezelfde kleur bloed. Niemand heeft witte bloed, goud bloed. We hebben gewoon hetzelfde bloed. Dus mensen moeten stoppen met gewoon naar de kleur te kijken of cultuur te kijken. Gewoon iedereen accepteren, gewoon hoe ze zijn. Ja, want dat zijn we, nummer 1, we zijn mens. Dat is nummer 1 wat we zijn. En daarna komt het volgende. Dat ik iets anders doe of dat ik anders uitzie, dat maakt niet uit. Zolang jij maar gelukkig bent. Ja, we moeten van binnen komen en van binnen moet het goed zitten. En dat moet je uitstralen. Laatste vraagje. Ik weet dat je net heel mooi, het waren hele mooie wijze woorden, hè? Maar zeg maar, voel je je dan nog wel eigenlijk veilig bij de politie of een overheid? Dat je ook eerlijk wordt behandeld? Ik vind qua politie sowieso, ja, het hangt van per persoon af. En wat ik zelf, ik heb 2 zonen en ik zeg altijd tegen mijn zonen van, weet je, is er iets aan de hand, kom de politie je aanspreken. Je weet altijd, je staat op dat moment in je minderheid. Want de politie kan altijd een ander verhaal vertellen en de collega's zullen altijd hun geloven. Dus jij moet gewoon op dat moment gewoon volgen wat ze zeggen en zorg dat je zo snel mogelijk weggaat. En dan kaart u het heel mooi aan, hè? U geeft aan, uw zoon moet zich aanpassen, want de kans is groot dat ze het heel anders... is best wel ernstig, want zo hoort het niet te gaan. Nee, eigenlijk niet. Politie moet een veiligheidsfiguur uitstralen, maar ja, het is helaas niet zo. En zelf heb ik mijn wijkagent in Barendrecht heb ik wel eens gesproken en dan zegt hij van, weet je, ik ben niet zo en hij is blank, hij is Nederlander. Maar hij is niet zo. Maar hij zei van, ik kan niet garanderen dat mijn collega's ook hetzelfde als ik gaan reageren. Want uiteindelijk, het is niet alleen maar qua politie. Het is gewoon de mensen die je aanneemt. En je weet niet wie je aanneemt. Sommige mensen nemen een bepaalde baan met een bepaalde gedachte erachter. En dat ze gewoon macht willen misbruiken. Niks anders. Dat is het. Gewoon hun zin drijven in wat ze doen. Ze doen het niet uit liefde. Gewoon controle zetten op de mensen. Controle, dus ja... Sommige mensen doen het uit liefde omdat ze iets voor iemand anders willen betekenen. Maar sommigen doen het gewoon om hun eigen zin in te drijven. Ja. Dat is mijn gedachte. Nou, dankjewel. Hele mooie woorden. Een fijne dag verder, hè? Hetzelfde. Dank u. Naast mij staat Idias vanuit België. Hallo Idias, welkom in Rotterdam. Hey. Ja, kom je al vaker hier zo? Ja, meestal ja, Rotterdam. Heb je mensen hier zodat je vaak hier komt? Nee, gewoon met mijn vriendin of vrienden. Nou, leuk. Hey, even een vraagje. Want jij komt uit België, hè? En vandaag wil ik het hebben over racisme. Hoe zit het over racisme in België? Ja, toch tamelijk erg ook. Een beetje lekker hier, denk ik, als het niet erger is. Waaraan merk je dat? Ja, gewoon ja, aan die dikke nekken gewoon bij ons in België. Hoe dat ze praten, hoe dat ze naar jou kijken. Ze commanderen jou precies. Allee, zeker als je uit een ander land komt, dan moet je 4 keer meer je best doen om aan hun positie te staan. Ja. Dus ja. En daarmee heb je over andere culturen die in België wonen. Ja. En hoe zit het dan de culturen onderling? Want je hebt dan de Marokkanen, je hebt de Afrikanen. Wat voor culturen komen nog meer voor? Gewoon, ja, wij zijn samen. De Noord-Afrikanen, alleen gewoon in Afrika, we zijn allemaal samen. En dan heb je die Tatas, die zijn dan apart. Ja. En als je zeg maar dan in België, merk je dan bijvoorbeeld ook dat je, als je bijvoorbeeld een baan wil zoeken, dat je dan daarop wordt afgerekend? Nee, dat nu niet. Het hangt ook af van welke stad je gaat, van stad tot stad. Je hebt steden waar er meer allochtonen zijn dan Belgen. Dan heb je steden waar er alleen maar pure Belgen zijn, snap je? Dus ja, daar hangt het ook veel van af. Is het fijn wonen in België? Ja, dat wel, zeker. Ja. Wat vind je het leukste aan België? Geld verdienen. Veel geld. Dat wel. Dan ga ik een brutale vraag. En op wat voor manier verdien jij je geld? Werk je in de winkel? Ik ben verpleger. Oké, leuk. En hoe gaat het daarin?
Goed in de zorgcenter. Ja. Gaat wel goed. Ja. Dat is wel goed, ja. Heb je zelf iets racistisch meegemaakt wat echt impact op je heeft gehad? Impact nu niet, maar wel veel meegemaakt, dat wel. Kan je misschien een voorbeeld geven? Ja, gewoon zo van, ja, keer terug naar uw land, zorgen, Doet dat zulke pijn als dingen. ze dat zeggen? Bah, pijn. Ik denk gewoon meer zo boos. Maar ja, Onbegrip. ja, Ja, hè? als we dan zo met een groepje zijn, snap je, dan kan het snel uit de hand lopen. Ja. Dus dat wel. Je komt best wel vaak in Nederland. Wat vind je leuk aan Nederland? Gewoon, mensen zijn hier gezellig, meer open. Ja, ze zijn gewoon veel liever en meer socialer dan in België. Dat is wel goed. Wat een mooie compliment. Dat is wel goed aan de Hollanders, dat zeker. Nou, dankjewel. Wil je misschien nog iemand de groeten doen? Ja, gewoon dikke SO, de Saïd. De Saïd kartel, dat is gewoon. En wat is Saïd? De Saïd is gewoon mijn Wijk. Ja, mijn wijk. Een wijk in België. Bye. Oké, naast mij staat meneer Ronnie. Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, we staan in uw winkel. Kunt u wat meer vertellen over uw winkel? Het is een kledingzaak, dat zie je zo. Maar ik zit zelf in de kleding en dat doe ik al gedurende 20 à 30 jaar nu al. En altijd ouderwetse gezeten op de Kruiskade. Ja. Dus dit is een stuk van mijn leven geworden. Ach, wat leuk. En geniet u hiervan? Oh ja, ik geniet er dagelijks van, anders had ik het niet 20, 30 jaar volgehouden. Ja, hè? Maar dat is ook de kracht ervan, dat je in iets stapt waar je in gelooft Ja. en wat je met plezier doet. Dus ik heb zo'n beetje van mijn hobby heb ik mijn werk gemaakt. Ja. Weet je, en dan kan je het de rest van je leven kan je het volhouden. Ja, leuk hoor. Nou, u gaf het al aan. U staat op de Kruiskade. Ik ben heel erg benieuwd, want volgens mij heeft u dan ook wel heel veel dingen hier zo meegemaakt. En als ik dan praat over dingen, dan heb ik het over racisme. Want vandaag gaat ons gesprek daarover. Kunt u me daar wat over vertellen? Om eerlijk te zijn, racisme die bestaat en dat heb ik heel vaak hier zo meegemaakt. Kunt u een voorbeeld geven? Nou, dat mensen soms voorbij lopen en als ze mij in de winkel zien staan, dan denken dat ik een werknemer ben. Terwijl ik de werkgever ben. Ja. Dat is al een stukje van dat men je al op een andere manier bekijkt. Je bent donker, dus je kan geen eigen bedrijf hebben. Weet je, dus dat is voor mij een stukje racisme. Maar ik hoor het dagelijks om me heen. Ja. Maar uiteindelijk heb ik een bepaalde kijk erop ontwikkeld. Oké, en kunt u dat ook uitleggen? Want ik denk, als u dat ook vertelt en uitlegt, misschien kunnen mensen daar ook lering uithalen. Ja, zeker. Kijk, want op een gegeven moment denk ik dat je toch een manier zal moeten vinden om met dat stuk om te kunnen gaan. Want het is niet iets wat je uit de mens gaat halen. Dus uiteindelijk moet jij als individu een manier vinden om ernaar te kijken en ermee te leven. En wat is bij u het geval? Hoe doet u dat? Bij mij is het geval van dat ik ervan uitga van dat racisme zit eigenlijk in elk mens. Maar alleen de een die heeft het wat meer en wat erger dan de ander. Maar op een gegeven moment, als je ervan uitgaat dat het een onderdeel is van een mens, dan denk ik dat je al een flink stukje rust voor jezelf creëert. Want je accepteert het een Want je beetje. accepteert het op een of andere manier. Het is niet leuk, want je zit in een wereld waar het al lijkt alsof het steeds erger wordt. Maar je moet een manier vinden, want anders kan je continu in een soort van onrust, tweestrijd leven. Oh jee, hoe kijkt die nou naar me? Oh jee, word je er een stukje onzeker van? Want dat hebben heel veel van onze gekleurde mensen. Je wordt er onzeker van. Maar dat geeft eigenlijk aan dat je niet de manier hebt gevonden om ernaar te kijken en om ermee om te gaan. Terwijl dat heel erg belangrijk is, want je cijfert er niet uit. Je gaat het niet kunnen voorkomen. Dus jij moet als individu een manier vinden om ermee om te gaan. En uiteindelijk komt het allemaal wel goed. Dus als ik zo naar u luister als ondernemer, hoor ik dat u sowieso met racisme te maken krijgt. Omdat mensen naar u kijken en denken van, nou, dat gaat niet bij u. Maar als persoon maakt u dan ook dingen mee, als man zijnde. Hier in Nederland, nou ja, de overheid, de politie, die zijn nu gelukkig met camerabeelden en met veel bewijs komt het nu naar voren dat het helaas ook bij hun voorkomt. Wat vindt u daarvan? Kijk, het zijn mensen. Dat sowieso, het zijn mensen. En het zijn mensen die soms ook niet met de situatie weten om te gaan. Dus het moet eigenlijk van boven moet het eigenlijk gestimuleerd worden. En ze moeten dat soort mensen bijna een soort van extra kennis daarin meegeven om met de gemeenschap om te kunnen gaan. Want als je dat niet weet, dan ga je dezelfde fouten maken die men op het veld ook maakt. Terwijl jij eigenlijk een voorbeeldfunctie moet geven. Ja. En dan als daar niet aan gewerkt wordt, aan de ene kant zeg ik altijd, want ik probeer altijd heel voorzichtig met dat soort uitingen te zijn, van dat je moet een manier vinden om met de situatie om te gaan. Je weet dat het er is,
Dus bekijk het van alle kanten. Uiteindelijk, wat doe je eraan? Je kan het niet voorkomen. Want het is een onderdeel van het leven. Weet je? Maar je moet een manier vinden om rust voor jezelf te creëren. Ik creëer rust voor mezelf als ik die manier... Ik heb de manier gevonden om ernaar te kijken en om ermee om te gaan. Dan heb ik rust. Maar bent u dan nog wel veilig? Want het gaat wel over de politie. Vooral hier in Rotterdam. Hè, dat is al zo vaak op het nieuws gekomen. Deze mensen wonen hier in Rotterdam. Die hebben gewoon ook... Je kan mij niet wijsmaken dat ze in een gemeenschap leven met alleen maar witte mensen. En die hebben dan zo'n functie. En dan gaan ze zich uit. Maar voelt u zich dan nog wel veilig? In zekere zin wel. Puur omdat, ik zit heel lang hier op de kade. En men ziet kade toch een beetje als een no-go area. Terwijl het heel veel potentie heeft, heel veel mogelijkheden heeft. Maar alleen, mensen die dat afschrikt. En sowieso vanuit de gemeente, vanuit de politie. Ze zien het en ze scheren alles over één kam. En uiteindelijk blijft de situatie, de gevaarlijke situatie, die blijft bestaan. En als je daar niet aan werkt, niet de manier vindt om ermee om te gaan, dan ga je zien dat het alleen maar erger wordt. Want er zijn bepaalde punten die je zou moeten aanpakken, waardoor je mensen op een of andere manier, toch niet indirect, maar direct, heb je een bepaald invloed op om ze te kunnen veranderen. Want het zit hier en nergens anders. Weet je, dus maar het is wel een stukje ervaring wat je uiteindelijk moet hebben. Om dat zeg maar, op je gemeenschap los te laten. Zodat je een wat positievere beweging krijgt. Ja. Oké, nou even wat anders, hè? Want binnen de Surinaamse gemeenschap komen we ook racisme tegen. Ik denk dat u dat ook wel herkent. Oh ja, zeker. Kijk, maar dat sowieso racisme onder je eigen mensen voelt anders dan racisten tussen wit en zwart. Voelt totaal anders. Even wat uitleggen waarom het anders is. Puur omdat je weet dat het een onderdeel van de mens is. Het is een onderdeel van de mens. Mensen kijken op een of andere manier naar elkaar. En vooral, zeg ik, als ze het economisch slecht hebben. Dus dan weet je dat economie al een bepaald motivator kan zijn om mensen in een verkeerde richting te duwen. De een die wordt er crimineel door, de ander die wordt er achterdochtig door. Het zijn verschillende gedrag dat een economisch invloed heeft. Ja. En als ze weten dat dat de oorzaak kan zijn, de grootste oorzaak daarvan kan zijn, dan weten ze waar ze aan moeten werken. Nou lijkt het me in Suriname best wel heel lastig om daar aan te werken, omdat de economie nu niet zo goed gaat. Wat zouden we anders kunnen doen om zoiets tegen te gaan? Om zeg maar, dat we wel een eenheid worden. Ja, kijk, laten we eerlijk zijn. Om een eenheid te vormen van verschillende kleuren moet je echt een echte leider zijn om dat aan elkaar goed vast te kunnen binden. Dus de president op dit moment die doet dat? De president die heeft dat stukje waarde niet. Dat geeft hij aan. Maar op het moment wanneer jij al een keuze maakt om te zeggen van dat ik ben de leider, dan moet je eigenlijk al een visie, een structuur hebben van hoe je je dingen gaat doen, dat je alle kleuren aan elkaar vastbindt. Je moet niet de een daar zetten en de ander hier, want dan ga je zelf zorgen dat de kloof en de strijd onder de mensen onder elkaar alleen maar steeds groter gaat worden. Tot alle vervelende dingen van die, het kan escaleren de een op de andere moment. Want de een die gaat vinden van dat, ik voel me in de steek gelaten, je bent mijn president niet. En de ene gek is nog gekker dan de andere, weet je. Dus dan kunnen er hele gekke dingen gebeuren. Maar het geeft eigenlijk aan dat de persoon die aan top zit, die weet niet met de situatie om te gaan. Die weet niet wat voor wereld. Heeft u wel iemand op het oog die wel misschien geschikt is voor zo'n positie? In Suriname? In die 50 jaar ben ik maar 2 keer geweest. Dus Misschien van mensen om u heen, want ik weet dat er veel wordt gesproken erover. Ja, kijk, ik denk sowieso dat er een leider ergens zal zijn. Want je hebt leiders hier, je hebt leiders ook in Suriname, maar alleen, ze hebben het nog niet echt ze hebben het nog niet de juiste voeding gegeven. Want om in een multiculturele wereld te leven en ook nog te zeggen van ik ben de leider voor de multiculturele wereld, moet je heel veel kennis in huis hebben. En vooral menselijke kennis moet je in huis hebben. Belangrijk. Ja. Daar draait heel het leven om. Heel het leven draait om mensen. Dus ook de menselijke kennis moet je hebben als je zegt van ik ben de leider. Zo simpel. Nou, dan dank u wel voor deze korte interview. Het was heel interessant, heel mooie woorden heeft gesproken. Wilt u misschien mensen nog thuis de groeten doen? Oh ja, ik wil iedereen de groeten doen, want ik heb een bedrijf. Dus ik doe iedereen de groeten en ze zijn allemaal welkom. Oké, nog 1 keer. Vertel wat meer over uw winkel. Waar kunnen ze het vinden? Heeft het een naam? Dat is Billboard. Het is een begrip in Rotterdam. Ze weten het, ze kennen het van alle kanten van Nederland. Weten ze waar Billboard zit. Het is de Westkruiskade nummer 47B. En daar kunnen ze terecht. We zijn dagelijks open van maandag tot zaterdag. Lange dagen.
Ja, zeker. Zeker. Lange weekjes. Dank u wel. Is goed. Graag gedaan. Dag Holland, ik wil daar Dag, komen, Holland. want ik pinaar hier als een rat. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas de vastrat is respuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas de vastrat is respuntu. Suriname zo een hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of enemies, dambotaki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 be alo vegro. Be wela fu wat I guess that I go. Be corruption and a late blow. Yeah. Be horde, gia pina follow. Be descapuri e si ya no wolo. Be te dry de ne juki ang a dollar. When I go follow. Kulturu TV. Kulturu TV, Pribidense, Kulturu TV, be años unele, Kulturu TV, Pribidense. Go diki diki, unegwa so manen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make u stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Kulturu TV, be años unele. Kulturu TV, Pribidense. Kulturu TV, be años unele. Kulturu TV, Pribidense. Ranang saisa, alas my bari. Kulturu.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kou dau shwari. Ja nyusu nesari, wai begin te wan klari. Subscribe en share, make the fans fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwang kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. En voel vergelijking. Hoe ababo wijsdwing. Dat hoe kan verwijsding. Bona beleiding. A probleem van volk na de stijging. Dat bek we tamita volk voor de ta eisding. Want hoe power ik kom af voor de koties scheiding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Go look op je nieuws. Kulturu nyunsu, pas te fastratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Kulturu nyunsu, pas te fastratis respuntu.